vandaag aan het Mariekepad, een historische wandelroute van Nijmegen naar Antwerpen. Het pad volgt oude wegen die al eeuwen in het landschap liggen en, geholpen door de loop van de geschiedenis, heeft maar een klein deel moeten wijken voor het moderne snelwegennet. Tot aan 's-Hertogenbosch wandel je door steden, dorpen en rivierenland. Vanaf Den Bosch verandert het ritme en wordt het pad grotendeels onverhard. Door de Meierij en verder door de Kempen slingert de route over zandpaden en landwegen, langs bossen, velden en beekdalen die opvallend intact zijn gebleven. Onderweg passeer je historische plekken waar reizigers eeuwenlang halt hielden, zoals herbergen, tolplaatsen en pelgrimsoorden, plekken die door talloze bekende en onbekende reizigers zijn aangedaan. Het pad is vernoemd naar Marieke van Nimwegen, een figuur uit een middeleeuws mirakelspel. Haar volledige verhaal is vandaag terug te vinden op Wikipedia. Voor nu volgt deze film de weg zelf, stap voor stap. Ik wandel de eerste etappe van Nijmegen naar Graven. Ik stap de laatste straat nu uit. De stad ligt achter mij. Met iedere meter die ik maak, voel ik me weer vrij. Ik steek het kanaal nu over. De brug is hoog en breed. Het water stroomt beneden me, terwijl ik alle haast vergeet. Tijdens deze etappe ontdek je de prachtige Hatertse en Overasseltse Vennen. Een bijzonder natuurgebied vol rust, open water en groene landschappen. Vogels, bloemen en serene wandelpaden maken het tot een perfecte plek voor natuurliefhebbers. Wil je nog meer zien en ontdekken? Bekijk dan mijn video over de Hatertse en Overasseltse Vennen op YouTube voor extra informatie. Ze maken ruimte voor de zon en voor het licht. Een eindeloze weide komt nu langzaam in mijn zicht. De horizon trekt open en de lucht is helder blauw. Ik laat de muren achter me, de wereld is voor mij en jou. En ik wandel door het land, kilometer na kilometer. De lucht is hier zo klaar en alles voelt weer zoveel beter. Langs de oever van de beek, daar waar het water rustig stroomt. Ik volg de weg die ik voor mezelf heb gedroomd. Met iedere stap op deze aarde voel ik me weer vrij. De hele wereld trekt in stilte, nu aan mij voorbij. Het zonlicht filtert zachtjes door het groene bladerdek. Ik vind de rust weer terug op deze stille mooie plek. De geur van vochtig dennenhout die overal regeert. Het is de weg die mij vandaag de stilte weer waardeert. Ik hoor de wind daarboven met de hoogste takken spelen, terwijl mijn zorgen in de diepe bossen langzaam helen. Wordt iets zachter, meer bevolkt de stem. De bomen maken plaats voor een wijd en open veld. Ik loop langs kleine dorpen waar de tijd niet langer telt. Langs oude boerderijen en de hekken aan de kant. Mijn voeten vinden rust in dit prachtige stuk land. De wind waait door de velden en brengt de warmte met zich mee. Hier zijn geen diepe gedachten meer, mijn hoofd is als de zee. Ik adem in, ik adem uit, geen enkel ander geluid. Alleen het kraken van het zand, mijn voeten op dit mooie land. Ik wandel door, ik wandel voort, totdat niemand me meer hoort. En ik wandel door het land, kilometer na kilometer. De lucht is hier zo klaar en alles voelt weer zoveel beter. Langs de oever van de beek, daar waar het water rustig stroomt. Ik volg de weg die ik voor mezelf heb gedroomd. Met iedere stap op deze aarde voel ik me weer vrij. De hele wereld trekt in stilte, nu aan mij voorbij. Ik wandel over de John S. Thompsonbrug in Graven, bekend van de bevrijdingsoperatie tijdens de Tweede Wereldoorlog.
Onder de brug ligt de Stuw in de Maas, een uniek bouwwerk in Nederland dat het waterpeil reguleert. De brug overspant de Maas met een totale lengte van ruim 250 meter. Het gemaal van Sassen laat het water uit de Peel via de Raam in de Maas stromen. Het eerste elektrische gemaal in de regio, gebouwd in 1928, werd gemoderniseerd rond 1950 en 1981 door Waterschap de Maaskant. Ik ben aangekomen in Graven, een stadje dat stadsrechten kreeg in 1233. Het ontstond rond een burcht gebouwd door Herman van Kuik en groeide uit tot de belangrijkste versterkte plaats van het land van Kuik. Graven beleefde bloeiperiodes onder de heren van Kuik en het huis van Egmond, werd meerdere keren belegerd en kende stadsbranden. In de 17e en 18e eeuw werden de vestingwerken gemoderniseerd. Vanaf de 19e eeuw ontwikkelde Graven zich verder met handel, nijverheid en fabriekswezen. Meer weten en zien over Graven? Bekijk mijn video hier op YouTube.